Het is een spannend hier, want Sjoukje Visser stopt er mooi en ze keert haar laatste PC. Hoe is die tariering? Ja, eigenlijk zoals normaal. Hè? Je bent er heel wat mee bezig en ja, ik had er gewoon een heel soort zin in, zoals altijd. Als per tour heb je hem even piekt in het begin. Even een dipje en op de oren wie kan je niet meer weg. Ja, nou, eigenlijk het hele seizoen hebben we goed zitten te keertsen. En ja, dat dipje hier misschien ook wel mij te meiden dat ik, ik ben op vakantie geweest en ik kwam die sneeuwde mannen zo even om. Nou ja, dat is natuurlijk net een optimale voorbereiding. En ja, en je kan net het hele hier pieken. Hè? En je hebt wel inderdaad dat is een dipje. Maar ik hoop dat we een snijsje litten hadden dat we er weer binnen. Dus hadden ze al vakantie, daarom stopte ik omdat ik gewoon te volle tijd in zit. Dat heb je nodig om je weer even op te laden voor deze laatste partijen? Ja, ik zou eigenlijk al jij erop vakantie, maar door privéomstandigheden wie dat krijgt wat letter. En Manon en Niels zijn ook, doe maar gewoon er een op uit. Hè. Vorig jaar nou, pakte dat heel goed uit, kwam ik weer van, won ik voor 2 kronen. Nou, dan pakte dat wat minder uit, maar ja, dat is op voorhand net de season. Hoe kost je hem kost niet? Ja, als wij ons niveau hebben, dan kunnen we het zo winnen. En ja, als dat net zo, dan maken we er aardig aan loeken. Toen Morfies, angstganger? Ja, misschien wel. Ja, de Aronde Wieken winnen hen nu steeds onze tjenstonders. En hebben we 3 keer van hen verlenen. En wij 1 keer van hun, hebben we 1 keer van hun won. En ja, ik denk dat hun heel eind komen. Maar ja, die moet eerst omlopen. En Nienke moet eerst omlopen in Wiljong. En ik denk dat dat ook heel spannend wordt. En ja, dan maar afwachten wat we al iets inkomen. Succes, waanzinnig. Dank u wel.